Vandaag gaan we nog een projectje maken met de zonnebloemen. En werken we in hele andere tinten. Ik vond deze kaart ook nog wel leuk om te doen. Zonnebloemtekst, een blaadje, zonnebloem. Eigenlijk heel simpel en eenvoudig. Klein envelopje gestempeld, ook superleuk. Plakje dicht en leuke kleine kaartjes erin. Geld erin. Ik zie dat ik hem hier niet helemaal goed gerild heb. Dus ik moet even een puntje eraf knippen. Wat heb je ervoor nodig? Fineliner. Ik heb hier aquarelpotloden. Je kunt ook gewoon werken met de aquarelverven die je thuis hebt. Met de pigmentnavullers wat je van ons hebt. En die kun je ook allemaal mee inkleuren. Wat ik wel van deze vind. En het is natuurlijk ook maar net hoe je kaart en welke kleur opwerkt. En welke kleuren je kiest. Dit vind ik een hele mooie kleuren. En ik heb hier ook weer wat minder oranje gebruikt. En je ziet dat deze oranje die ik hier heb gebruikt ook echt eruit springt. En echt heel erg knallend is. Ik vind hem wel erg mooi. En ik denk dat dat deze kleur nog wel eens kan zijn. Dus dit zijn aquarelpotloden van Bruinzeel heb ik hier gebruikt. En misschien heb je thuis nog van allerlei andere dingen liggen. Waarvan je denkt, nou ook hartstikke mooi. Kan ik er ook wel bij gebruiken. Ik zal de kaart even hier neerleggen. Ik heb hier een stukje papier. Ik ga straks scheuren. Ik zet de stempel neer op mijn kaart. En dan doe ik met de kleur Roots. Ik zorg ervoor. Ik raad hem iets van de onderkant. Omdat ik het leuk vind om hier nog met een fineliner aan de onderkant. Aan het eind van de letter N. Even kijken. Iets door te trekken. En je zou het nog kunnen doen. Hier. Je kan ook kijken dat je vanuit het hier gaat doorlopen. Dan loop je streep gelijk met deze streep. Kijk, en dan zet je nog even de zonnebloemstempel. En nou is mijn zwarte inkt eigenlijk bijna op. Dus die moet ik even navullen. Dus het kan zijn dat mijn zonnebloem niet zo mooi zwart afdrukt. Even kijken. Dan zet ik deze hier overheen. Nou, dat valt mee. En dan ga ik deze inkleuren. Oh nee, ik doe eerst nog even dit. Kijk, ik stempel hier een blaadje. En ik zet er ook eentje aan deze kant neer. Dan neem ik mijn fijnlijnen. En dan trek ik hem zo om. En zo lijkt het bijna net alsof je bij de stempel hoort. Nou, dit ga ik er straks afscheuren. Een beetje vieze handen, dus dat is ook weer zonde. Ik zal hier mijn potloden nemen. Een beetje water. Ik heb steeds mijn potlood in het water geloopt. Maar je zou bijvoorbeeld ook kijken, omdat het toch zo krachtig is, wat van je potlood kunnen nemen. Ik heb eigenlijk eerst deze rand heb ik een beetje in die tint gemaakt. Donkerder. En dan kun je straks langs de randen kun je hem ook nog wat donkerder maken. Dus je kan natuurlijk ook eigenlijk wel met je aquarel, hè. Met een streep en mijn potlood zetten is ook mooi. Je ziet, ik moet hier eigenlijk die punt weer even slijpen, dat ik een wat dunnere punt heb. Nou, dan ga ik met mijn oranje erbij doorheen.
Ik zal mijn perceel een beetje schoonmaken. Kijk, dit wordt wat licht. En het is best mooi. Kijk, dit is een mooi oranje. Oh, en kijk, die kleur. Die loopt zo helemaal door. En dan begint hij. Kijk, dat heb ik hier niet gebruikt. Hier heb ik een andere kleur oranje. En ik vind deze, die leeft veel meer. Gaat je bloem eigenlijk veel meer spreken. Nou, dat doe ik een beetje bovenin hier. Het is gewoon een beetje rommelen met de tinten. En de kleuren wat je hebt. Kijk, je kunt hem ook eerst zo wat lichter inkleuren. En dan later... Kijk, ga je gewoon met een penseeltje eroverheen en dan kun je het ook weer verdelen. Dus zo ga je gewoon met verschillende tinten. Ik vind het ook mooi. Ga je hem helemaal opwerken. Kijk, en dat is ook altijd een mooie kleur, dus een beetje dat roze. En als ik nou straks hier weer wat mis, een beetje diepte, dan ga ik met het donkerste tint. Dan ga ik hier weer een beetje in de randen zo doen. Dus zo ga je hem stap voor stap hem steeds wat donkerder maken. En nog even die oranje. Helemaal niet zo oranje fan. Maar dat doet het gewoon qua kleur wel ontzettend leuk. En deze roze, die heb ik in mijn handen. Deze is ook mooi. Kijk, als je dit dan... Als hij nou droog is, is het niet zo erg. Dan ga je daarna weer met je penseel eroverheen. En dan maak je hem weer wat natter. Nou ja, zo kun je gewoon eindeloos spelen. En hier gaan kleuren, zie je dat? Dan maak ik hem hier straks weer even wat donkerder, want dat vind ik mooi. En dan kan ik dat weer met de perceel uit. Waar ze maar door laten lopen. En klaar is je bloem. Ik zal even mijn handen droog maken. Kijk hoe leuk. Het is weer heel wat anders dan de andere kaarten die ik liet zien. Maar het doet het wel erg leuk. Kijk. En dan plak je dit straks op een stukje crèmepapier, een stukje zwart papier. Ik heb hier een zwarte ondergrond gebruikt. Vond ik leuk dat ik nog liggen. En ja, ik denk dat ik die... Wat we gisteren hebben gemaakt. Ja, het is weer totaal anders. Dus je kan het helemaal niet vergelijken. Ik denk dat ik hem misschien op zwart karton ook nog wel mooi vind. Maar in ieder geval heb ik hier een heel mooi stuk. Kan je zo op een kaart gebruiken. Dat kleine tekstje van deze is ook mooi. Ik heb al mijn liefde in het kaartje gestopt. Die kun je hier misschien nog even erop plakken. Nou, moet je kijken ook voor leuke dingen. Heel simpel gemaakt. Kijk, en nou zie je dat deze bloem eigenlijk niet zo mooi is. Die is ook lichter gestempeld. Ik vind die mooi, maar het komt gewoon omdat die kleuren zo mooi zijn en eruit springen. Als je nog het leuk vindt om een envelopje te stempelen, stempel je even 1, 2, 3 zonnebloemen naast elkaar. Nou, met zwart of donkergrijs of whatever wat je ook hebt. Kijk, en je gaat alleen maar even je bloemen inkleuren. Hartstikke leuk. Kleine kaartjes erin. Oh, heb ik hier een vieze hand. En dan kun je het... Overal kun je het weer voor gebruiken. Dus zo zie je, en dat vind ik wel heel erg leuk met deze set, zijn er zoveel mogelijkheden. Want als we nou nog heel even terug gaan, hebben we dit gedaan. Deze kaart hebben we gedaan. Deze kaart hebben we gemaakt. Dan hebben we een serie met groen. Dan hebben we hier nog wat groene dingen.
Dan is het nog mogelijk om een serie in geel te maken. Dan heb ik deze nog allemaal gemaakt. Heb ik die nog gemaakt. Heb ik deze kaarten nog gemaakt. Dus je kunt van zwart naar kleur. Naar heel netjes werk in deze tinten. En dat zijn een beetje lichtgeel beige tinten. Ik vind het ook altijd erg mooi om in te werken. Maar ik hou van eigenlijk allerlei dingen. Ik vind alles wel mooi. Ik vind zwart-wit vind ik ook mooi. En wat vinden jullie eigenlijk? Houden jullie voor kleur? Van wit? Van zwart? Ik heb vandaag in het atelier gehoord dat heel veel mensen ook niet van geel houden. Ik heb hier niet echt heel geel gebruikt. Maar ik vind het toch wel vrolijk en een beetje herfst. Kijk, bloemetjes. Dat is ook leuk, hè? Oh, deze is scheef gegaan. Die heb ik vanavond even nog niet vastgeplakt. Ik denk dat ik hem hoger had gedaan. Dus die moet ik hier nog even kleven. Nou, ook leuk. Ik wens jullie heel veel plezier ermee. En ik zie vast wel in onze stempelgroep wat jullie allemaal voor leuke dingen ermee hebben gemaakt. Ik ben heel erg benieuwd. Ik wens jullie nog een heel gezellig weekend. En tot de volgende keer.